ZVL. Omroep ZVL. De sloop van gebouwen voor de komst van de campus Terneuzen is begonnen. Donderdagochtend werd die periode afgetrapt met de sloop van het voormalig pand van aannemersbedrijf Van der Poel. Dus dat is eigenlijk de eerste stap, een mijlpaal. Het gebouw gaat weg en zo gaan we kunnen beginnen aan de bouw van onze campus. We hebben dat gedaan op een terrein waar wat gebouwen staan en op het moment dat gebouwen in de weg staan moet je ze slopen. En dit is het moment waarop we echt gestart zijn. We hebben er al heel lang over gepraat. Dit is voor het eerst echt actie. Staat er veel op de planning om gesloopt te worden? Ja, want we hebben natuurlijk een postkantoor daar. We hebben nog een paar gebouwen die hier staan, die zullen gesloopt worden. We zijn ook aan het kijken, kunnen we andere gebouwen nog aankopen en kunnen we die ook meenemen in het vervolg erin. Al die tijd was er overigens nog geen schets van hoe de campus er precies uit komt te zien. Maar daar komt nu verandering in. In de tussentijd hebben we nu verschillende architecten aan het werk gezet om een eerste schets te maken dat we echt kunnen laten zien waar we het over hebben. Want heel vaak is het, als je praat over het verhaal, dan gaan mensen toch denken, ja maar wat bedoelen ze nu precies? En dat gaan we nu doen met een stuk verbeelding, en dat we architecten echt aan de gang gaan zetten. En we hebben gezegd van no limit, uiteraard wel financieel, maar gewoon laat je gedachten maar eens gaan en probeer te voorkomen dat je een te klassiek gebouw neerzet. Dan ga gewoon eens even vooruitkijken. We gaan met meerdere verbeeldingen werken, zeg maar, meerdere ontwerpen om te kijken van wat gaat nu het beste passen in dit gebied. ZVL. Omroep ZVL.